Nou, daar zit ik dan in mijn nette pakkie. Ja, jongens, ik zal het maar gewoon vertellen. Ik ben gewoon eerlijk tegen jullie. Ik ga het gewoon recht door zijn raap zeggen. Ik ben vandaag jarig. Ja, maar ik heb dit eerder opgenomen. Maar ik ben in ieder geval... Het is vandaag 23 december. Ik ben vandaag jarig. En wat houdt jarig zijn in? Ja, nou ja, je bent geboren op een bepaalde dag. En nou, daar hebben ze gezegd van, nou, een jaar later, dan ben je gewoon een jaar oud. Nou, dat is eigenlijk wel echt de logica. Een hele erge logica die eigenlijk blijft. Die niet te veranderen is. Maar goed, je wordt een jaartje ouder. Ik word dit jaar 24 jaar. Ik ben vandaag 24 jaar geworden. 24 jaar! Wat is nou 24 jaar? Ja, een 2 en een 4. Maar ja, het is allemaal wat. Ja, nou ja, ik voel me niet ouder of zo. Ik bedoel, ja, nou, ik ben wel sneller moe, maar dat komt waarschijnlijk door dat ik gewoon niet veel doe. Nee hoor, mensen. Nee, het is namelijk zo. Ik heb een jaar stage gedaan. En nu ga ik een half jaar naar school. En als ik dat half jaar school met mijn eindexamen volbracht heb, dus het is helemaal klaar, dan pas ben ik geslaagd en kunnen jullie mij officieel cameraman noemen. Dan ben ik dus klaar met mijn opleiding. En dat is dus nog een half jaartje. Ik denk dat ik mei, juni, juli, dan komen er natuurlijk gewoon standaard de dingen eraan. De vakantie. Hoe kan ik nou niet op dat woord komen? Belangrijk woord. En ja, tijdens de vakantie ga ik ook niet veel doen, denk ik. Ik wou wel een heerlijke vakantie inplannen. Ik wil sowieso naar Pinkpop gaan volgend jaar. Ik wil op vakantie gaan naar het buitenland. Ik wil hopelijk nog een keer naar Disneyland Parijs. Ja, dat zijn gewoon wensen, weet je wel. Want het is 9 jaar geleden dat ik in Disneyland Parijs ben geweest. En het is gewoon boeiend en interessant en gaaf om gewoon nog een keer naar dat park te gaan. Ja. En zo heb je allemaal wensen. En ja, dan vragen mensen, wat wil je voor je verjaardag? Ik denk dat dat ook wel bij het rijtje past van moeilijkste vragen in je leven. Wat wil je voor je verjaardag? Want je wilt heel veel dingen. Maar als je jarig bent, dan heb je die dingen al die je graag wilt. Of je bent het vergeten. Of je hebt er geen interesse meer in. Dus die drie dingen, daar gaat het om. Die drie dingen. Nou, en meestal ben ik het vergeten, hè. En dan zit je eigenlijk onnodig te brainstormen van, wat zou ik nou graag willen hebben? En dan ineens komen de dingen in je op van, oh ja, maar ik wil die DVD hebben. En ik wil die Blu-ray. Oh, ik wil die game nog wel hebben. En wat dacht je van die mooie MP3-speler van 100.000 euro? Ik heb nog nooit een MP3 gezien van 100.000 euro, maar het was een voorbeeld. Ik kwam even op niks anders. Maar in ieder geval, kijk, als je werk hebt, en dat heb ik niet, dan verdien je geld. En dan kan je dingen kopen voor jezelf. En dan heb je eigenlijk helemaal geen verjaardagscadeau nodig. Je hebt eigenlijk gewoon vrienden nodig die op je verjaardag komen. En die komen lekker een biertje bij je halen. Gezellig elk jaar gewoon een vast iets. En die moet je gewoon aanhouden, hè? Die vrienden moet je gewoon elk jaar laten komen. Natuurlijk moet je ze ook wel tussendoor gaan zien. Maar gewoon elk jaar moet je ze laten komen. Dat is handig. Dat is leuk, dat is gewoon leuk. Maar handig, dat is handig. Want als je een vriend nodig hebt, dan kan die voor je klaarstaan. Dat is gewoon een regel in het leven. Weet je wel, voor elkaar klaarstaan. Want als je voor de ene klaarstaat, staat hij ook voor jou klaar. Nou, dat hoop je dan, hè. Dat hoeft niet altijd, hè. Maar goed, we gaan geen levensles hier geven hier. Dit is gewoon een lekkere, gekke verjaardagsvlog. En ja, voor de rest heb ik er niet van toe te voegen. Maar hallo? Je onderbreekt mijn video. Sorry. Ja, maakt niet uit. Dan kom nou maar in beeld. Hallo? Je kijkt niet in de camera. Dat is Bas. Ik zat net te vertellen over dat ik vandaag jarig ben. Ben je vandaag jarig? Nee, ja. Nee, ja, nu de video schiet niet, maar wel op het moment dat ik hem upload, ben ik jarig. Mensen zitten nou gewoon langs onze leeftijd. Ze zitten nou te zingen voor me. Oh, dat hoop ik dan, hè? Dat hoop je dan, ja, dat hoop je. Ga jij nog zingen dan? Ja, morgen, als ik de video kijk. Nee, maar ik kom niet morgen. Ik ben morgen niet jarig. Misschien moet ik het even overdoen. Ik ben 23 december. Het is vandaag 23 december. Vandaag is zeker. Vandaag is 23 december. En Bas is op een andere datum jarig. Wanneer ben jij jarig? Ik ben 10 februari jarig. 10 februari? Ja.
Dat duurt nog even. En dan word je 25, wat wil je nou? 18. Bijna. Ja. 19 trouwens. Nee, ga niet vliegen. Hup. Opzouten. Ik ga de video afronden. Hup. Mensen kennen je niet. Jawel, mensen kennen je wel van de video misschien. Jongens, daarom vraag ik ook aan jullie. Willen jullie abonneren op mijn kanaal? Dat zou heel vet zijn. Want ik doe daar ja, ook heel veel moeite aan. Mijn vlogkanaal. Ook al is het niet met games. Heeft niks met games te maken. En worden games heel erg, ja, heel erg in het zonnetje gezet op YouTube. Toch even leuk kijken als jullie kijken naar de leuke onwijs gave video's. En ook in 2014 ga ik gewoon weer door met dat kanaal. En kunnen jullie gewoon weer genieten van andere soort video's. Dus anders dan deze video's. Maar wel, het lijkt een beetje op dit. Maar dan meer typische sketches, interviews, rare activiteiten. Dus zeker kijken op mijn vlogkanaal, Da Vinci-stijl Vlogs. Zo. Als dat niet duidelijk was, toch? Ja, dat is wel leuk. Nou ja, mensen, bedankt dat jullie me hebben gefeliciteerd vandaag. En vergeet ook niet hieronder te plaatsen als je me wil feliciteren. Dan kan dat allemaal. Ik lees alle comments natuurlijk. En, nou ja, dan sluit ik de video af. Bedankt voor het kijken. Geef een groen duimpje. En tot de volgende keer. Hey! Ik zal er niks van. Ja, ik doe aan aerobics. Dat is goed voor je armen.